Maar misschien als dit een beetje droog is, dan is hier, nou ja, dit is gewoon poortenbrekkerij grond of veld. Na een flinke bui lissen de wetten plassen. En bij droogte grote zon komen. Het trainingsveld van SC Veenwouden is in Sam in de steed dat het amper broekt worden kan. Het is zelfs zo slim dat een trainer opstapte en goed zien spelers presseren rekken. Een van de jeugd een behoorlijke knibbel en 2 jongens met enkels. En een toch verstapt met een spierscheuring. Dus ja, dat zijn toch wel pittige blessures. Nevens de ploeg had de gemeente Arone Simmer te laat onderhoud plegen. Het veld zou een paar weken voor de competitie in Schidde wezen. Werd het gas geen kans kregen om te groeien. Veenstra en zijn collega-vrijwilligers willen het veld best zelfs onderhouden. Maar dan moet de gemeente wel goed materieel regelen. In feite hebben we hier een pomp om eventueel voor simmerdagen de veld te besproeien. Maar ja, het bloedt bij 6 en vervolgens geen actie. De problemen met het trainingsveld speel je al langer. Maar binnen door de droogte van Arone Simmer slimmer als eer. Na een soort beloftes wil SC Veenwouden een actie van de gemeente. Wethouder Wielstra zei de signalen wel opvangen te hebben, maar hij wil net het behichten van de eerste van de situatie. De problemen komen nevens hem mogelijk door het onderstellen van een nieuwe ondernemer. Als je altijd met dezelfde partij te maken had, had hij dat op de manier uitvoeren zoals wie dat als gemeente willen. Dan is dat vertrouwd. En als er dan in één keer een nieuwe partij is, ja, die moet misschien ook even wennen op de manier waarop het wie dat als dan te bedoelde van een ondernemer verreeg. Dus dan is dit misschien ook wel een heel mooi leermoment. En voor onze boetendienst, van mij als wethouder en voor onze ondernemer. Uitwieken naar het haat of beefveld zit er net in, om die net verjaagd te binnen. En dat is geen oerstallige luxe in de tjustere wintermaanden. Voor nu moeten ze het bij SC Veenwouden met een gebrekkig veld waan. Voor de thuiswedstrijden hebben ze in elk geval een tijdelijk alternatief voor. Nou ja, we kennen net op deze velden onze orenvereniging en je voetballen letten. Dus wij binnen 14 dagen of 3 weken, ik ben het even krijg net maar, naar Friese Boys, daar hebben we afspraken gemaakt en die huis uit nu om daar te komen voetballen.